aanwijzingen en dienstregelingen die doen denken aan een station geven aan dat we zijn aangekomen op de losvloer. Hier bevindt zich de lift waar op 4 verdiepingen tegelijk ingestapt kan worden. Voor het instappen geeft iedereen zijn penning af. Zodra de mijnwerker weer boven komt, krijgt hij zijn penning terug, zodat men steeds weet welke mannen onder of bovengrond zijn. Ongeveer 16 mensen gaan er in 1 liftetage, in mijnwerkersvaktaal ook wel kooi genoemd. Alles gaat snel achter elkaar, want binnen een half uur moeten er 2000 man naar beneden. Als de seingever het vertreksignaal heeft gegeven, zet de machinist zijn enorme machine in beweging. Dan zakt de lift met een snelheid van meer dan 40 km per uur naar beneden, de 700 meter verdieping tegemoet. Om een indruk te krijgen van de enorme uitgestrektheid van het ondergrondse gangenstelsel moet men bedenken dat de oppervlakte van 1 verdieping van het ondergronds mijnbedrijf vaak dezelfde is als die van de stad Amsterdam. Bij Staatsmijn Emma bijvoorbeeld liggen 5 van dergelijke gangenstelsels onder elkaar. Vanwege de grote afstanden die afgelegd moeten worden, wordt er gebruik gemaakt van treinen. Goederentreinen voor het vervoer van kolen en materiaal, personentreinen voor het vervoer van mijnwerkers. Luxueus uitgevoerd zijn ze niet. Maar doordat ze geheel gesloten zijn, kunnen de mijnwerkers zich in de soms smalle gangen met talrijke leidingen nergens aan stoten. Zo lang duurt vaak de treinreis dat iedereen ruimschoots de tijd heeft zijn boterhammetje te eten. Het laatste deel van de reis moet te voet worden afgelegd. Iedere mijnwerker gaat naar zijn eigen werkpunt. De plaats waar de kolen gewonnen worden noemt men een pijler. De meeste van deze pijlers zijn vol automatisch. Mankracht komt er nauwelijks meer aan te pas. Hoe kolenwinning in zijn werk gaat, kunnen we duidelijk zien aan de hand van een verkleind model. Een enorm stuk staal in de vorm van een ploeg schraapt langs de wand en breekt de kolen hieruit los. De losgemaakte kolen belanden op een transportband die ze verder vervoert. De schaaf waarmee de kolen worden losgebroken bevindt zich in een gemiddeld 1 meter hoge gang die ondersteund wordt door honderden stutten. Verplaatst men deze, dan stort het plafond achter de stutten in. Door een simpele handomdraai kan de ondersteuning hydraulisch verplaatst worden. De stutten lopen als het ware naar voren. Zij worden dan ook wandelondersteuningen genoemd. Terug naar 700 meter diep, waar vader Smeets bezig is te controleren of alles naar wens verloopt. Eerst wordt de wandelondersteuning, die zorgt dat het dak van de pijler niet instort, los van het plafond gemaakt. Het niet gestutte gedeelte stort door de grote druk van bovenaf in. Vervolgens wordt de ondersteuning eveneens door het overhalen van een hendel naar voren gebracht. Het ene gedeelte draait als het ware om het andere gedeelte heen. En terwijl de bedieningsman zijn werk doet, gaat de schaaf op en neer langs de kolenwand en breekt tonnen kolen per minuut los, die met behulp van een transporteur uit de pijler worden gebracht. De kolen komen tenslotte terecht bij het zogenaamde laadpunt, waar ze in gereedstaande wagentjes vallen. Mensenhanden komen aan dit alles niet te pas. Het gebeurt allemaal vol automatisch. Wanneer de trein vol is, krijgt een van de machinisten van de zogenaamde vervoerregelaar opdracht het treintje naar de lift te rijden. Door middel van radio en telefoon staat deze ondergrondse stationschef met alle machinisten in contact. Op zijn aanwijzingen gaan er lege treinen naar het kolenfront en volle naar de lift.
Op de laadvloer worden de wagentjes automatisch losgekoppeld en komen dan terecht bij de lift die 4 verdiepingen telt. De volle wagentjes duwen telkens de lege naar buiten. Is de lift vol, dan gaat het met grote snelheid, 16 meter per seconde, dat is ongeveer 60 kilometer per uur, naar boven. Bovengronds gaat het net omgekeerd. Daar duwen de lege wagentjes de volle uit de lift. De losvloer loopt schuin en de karretjes rollen vanzelf naar de zogenaamde wip, waarin de kolen gelost worden. De kolen en de stenen, want ook stenen komen met de kolen mee naar boven, worden in de wasserij over een schutband gevoerd. De kleine afmetingen vallen door de gaten en op deze wijze vindt er een sortering plaats. De kolen en stenen vallen nu in een bad met een zware vloeistof. Hierin blijven de kolen drijven, de stenen zinken daarentegen. Met kettingen kunnen de kolen nu als het ware worden afgeroomd. De ene wagon na de andere wordt geladen en gewogen. Vijf kilometer trein verlaat per dag de mijn. Treinen vol kolen, kolen en nog eens kolen. Die nog geen 24 uur geleden honderden meters diep onder de grond zaten en door de gezamenlijke inspanning van de mijnwerkers, geholpen door de moderne techniek, naar boven zijn gebracht. De mannen van de ochtendploeg zijn vroeg begonnen en dus ook vroeg vrij. En wie zou dan niet, na uren onder de grond gezeten te hebben, zich gaan wijden aan zijn hobby's? In de Limburgse bodem liggen de kolen honderden meters onder de oppervlakte als dikke zwarte lijnen tussen allerlei lage gesteenten. Om die kolen te bereiken begint men schachten aan te leggen. Ronde tunnels die loodrecht in de grond staan. Toegang tot het mijnveld verkrijgt men door op bepaalde niveaus, verdiepingen genaamd, horizontale gangen te drijven. Met 8 meter per seconde suist de lift door de schacht naar beneden.
Een reis van meestal zo'n 20 minuten in de speciale personentrein volgt. Ondersteuningsmateriaal van hout en staal, transportmiddelen, machines en onderdelen, alles moet via de schacht naar beneden. Waar de trein niet meer kan komen, liggen rubber transportbanden. Ook de ondergronder maakt daarvan vaak gebruik. Doel van zijn reis, pijler Marietje op de 546 meter verdieping. Om een idee te geven hoe een pijler precies ligt, halen we uit de kolenlaag een plak van ongeveer 150 bij 250 meter. Links en rechts van deze kolenlaag worden de aanvoer- en afvoergalerijen in het gesteente gedreven. Om deze galerijen aan te leggen gebruikt men speciale explosieven. Ja, vooruit! Als na de ontploffing het losgeschoten gesteente is weggehaald, moet de ontstane ruimte worden ondersteund met stalen stijlen en kappen. Tussen de aan- en afvoergalerijen kunnen we nu de kolen gaan weghalen. Die kolenwinningsplaats heet pijler. Vroeger gebruikte men voor het losmaken van de kolen de pneumatische afbouwhaler. Nu gaat dat machinaal, zoals hier met de kolenschaaf. Deze wordt hydraulisch tegen de kolenwand aangedrukt. Sterke lieren trekken de schaaf langs het koolfront heen en weer. De van de wand afgeschaafde brokken kool vallen in de transporteur. Natuurlijk moet de plaats waar de kolen zijn weggehaald ondersteund worden. Het stutten van dit zogenaamde dak in de pijler gebeurt in zijn modernste vorm met wandelondersteuning. Het geheel van hydraulische stijlen en kappen schuift naar voren op zodra de nodige vooruitgang aan het koolfront is gemaakt. Ze wandelen als het ware mee met de kolenproductie. De wandelondersteuning verhindert het voortijdig instorten van het pijlerdak. Van de ruimte achter de ondersteuning, die ontstaan is door het weghalen van de kolen, komt het dak na verloop van tijd wel naar beneden. Dit is gunstig om de gesteentedruk op de pijler te verminderen.
Via rubbertransportbanden komen de kolen op het punt in het gangenstelsel waar de kolenwagens klaarstaan om automatisch geladen te worden. Bovengronds houdt men de dagproductie van minuut tot minuut bij om te zien of de dagraming wordt bereikt. Alles wat er ondergronds verandert in de plattegrond van de mijn wordt stipt bijgehouden in de kaartenkamer bovengronds. Ja, Kees. 45 liggen, 65 liggen, klaarmaken en vasthouden. Ja, trein, kolen, kom maar laten. Met Bos, met de 108 aan laag 7. Lopen laten, trein 9 is klaar. Na luchtsluizen gepasseerd te zijn gaat de trein richting Skipschacht. Daar worden de wagens geledigd. De kolen van alle laadpunten komen hier in een bunker. Uit deze bunker wordt een grote stalen bak, de zogenaamde skip, met een inhoud van 10 tot 25 ton gevuld. In één ruk gaat de skip in enkele tientallen seconden naar boven. Een mijn is een arbeidsintensief en tegelijk een kapitaalsintensief bedrijf, doordat de uitrusting met technische hulpmiddelen een grote vlucht nam. Ondergronds ziet men pompenkamers met grote installaties om de mijn watervrij te houden. Ook zijn er reparatiewerkplaatsen voor het ondergronds treinmaterieel. Onderhoudsploegen kun je in de mijn geregeld tegenkomen. Moderne ondergrondse transportmiddelen zijn de stoeltjesliften voor personenvervoer en de monorail voor het transport van allerlei materialen. Hier is een zwaar onderdeel voor de kolenschaaf onderweg. Aan de veiligheid van de mens ondergronds schenkt men veel aandacht. In de reddingskamer bovengronds kan men aan de hand van een draadmodel van het ondergrondse gangenstelsel de bewegingen van de brigade op oefening op de voet volgen. Die oefeningen worden geregeld gehouden. Hier met vlucht 1 in de eerste Zuid-Zuster, punt 5, over. Bij punt 20. Elke reddingsploeg is in voortdurend contact met de reddingskamer. Over.
De Limburgse mijnen zijn zeer waterrijk en gasrijk. Regelmatig controleert men ze op waterdruk en voorkomen van mijngas. Dit laatste is in een bepaalde verhouding met lucht explosief. Om beneden die explosiegrens te blijven, wordt het gas verdund met kolossale hoeveelheden lucht. Schachten zijn de levensaders van de mijn. Alles loopt via deze verticale wegen. Het vervoer van mensen, kolen, machines, stroom, perslucht en mijnwater. Ze zijn ook een belangrijk onderdeel in het ventilatiesysteem van de mijn. De scheiding tussen kolen en stenen gebeurt in kolenwasserijen, waar het mengsel in een vloeistof gaat die zwaarder is dan water. Hierin komen de kolen aan de oppervlakte drijven. Het eindproduct gebruikt men voor energieopwekking, verwarming of voor verwerking tot kooks. De mannen van het ondergrondse leger hebben allemaal dezelfde werkkleding. Door het werk krijgen ze ook dezelfde tint. Die proberen ze bovengronds gauw kwijt te raken om weer herkenbare mensen te worden. Eigenlijk dan in dubbel opzicht herkenbaar. Want ze hebben ook hun eigen taal. Ondergronds noemen ze elkaar kompo. Hun werktijd heet schicht. En wassen ze elkaars rug, dan noemen ze dat poekelen. Het eten van een boterhammetje ondergronds is boeteren. Zo, hun schicht zit er weer op. Herkent u ze? De kompels van de 3e verdieping, 546 meter onder de grond? Herkent u ze? We noemen hem Scheng, deze houwer in de pijler. Of Joep, hij is ondergronds bankwerker. Of Nicola, vervoerregelaar. Allemaal ondergronders. Dit waren ze dan, de mannen van de 546 meter.